Het beste stikje roggebreed vind je bij bakkerij Schotanus in Twizelerheide. Dat is de uitkomst van de eerlijkse verkiezing van Friesland Culinair. Oranje weekend kreeg bakker Wander Schotanus daarvoor een prijs uitreikt. Troch professionals Robert van Beckhoven en Reitse Spanninga. Het komt super binnen vanzelf. Het is unaniem. Mijn 4 man hadden dat keurd. En ze kwamen alle op mijn stukje roggebreed dat het zal lekker smeugen weer. En de smaak weer goed. Ja, dan moet je hem tellen. 12, 14, 6, 8, 10, 12. Nou, dan helpt het stukjes. Het is een proces van 2 dagen elk. Ene dag dat eerst broeien en maaitje en opmaaitje. En dan moet het door de hele nacht in de oven. En dan is het door, dat is klaar. Nou, dan moet het afkwallen. En dan op een gegeven moment dan, mag we het nog snijden. De producten van Schotanus worden al haast 40 jaar in eigen winkel verkocht. Het roggebreed is betiden rovensgwot. Maar wat maakt dit nou het beste breed van Friesland? Ik denk dat we de scherpe boy. Dat wij dus een recept hebben. En dat heb ik dus van mijn heid. Dat die doen we het vroeger ik al maar scherp. En dat we dus daarom dat het smeuig wordt en lekker zacht wordt. De bakker had al een heel soort reacties hoorn op de prijs. Het hele dorp libbet mij. Dat is hartstikke mooi. En ik overal westkomt, we weer snijden morgen even snijden met het fietsen. En onderwijs zeg ik, nou gefeliciteerd hè, gefeliciteerd. En dat is zo mooi dat ze dan die herkennen en dat het dan goed is. Ja, heel bijzonder.